Als ik tijd heb, dan ga ik wel een rondje varen. Ja. Maar het is altijd een mooi stukje natuur, vind ik altijd wel. Zo mooi. En hoe reageren mensen dan als ze jou zo sjuggen? Ja, leuk. Enthousiast. Ja, dat vind ik tenminste, ja. Mensen zijn altijd wel enthousiast als ze dat zien, ja. Dan is leuk. Ik ben opgegroeid op het water, dus ja, dan het zit hier bloed, hè. Dan blijf je varen. Het ziet er wel grappig uit, zo'n grote man in een liedjeboot. Ja, een klein begin, hè. De eerste heb ik gemaakt op een binnenvaartschip in de machinekamer. En dat was eigenlijk de grootste maat die ik kon bouwen. En ik wilde graag een bootje bouwen, dus ja, dan dacht ik wil een bootje gaan bouwen, maar dan moet het wel van die afmeting zijn. Dat het de machinekamer uit kon komen. En zo is het eigenlijk ontstaan. Zo. En toen was hij wit. Ik heb zelf ook gevaren dan, de eerste 17 jaar heb ik gevaren. En toen de kinderen naar school moesten, toen hebben we besloten van nou, we verkopen de boel en zijn we hier begonnen. Naar de Wellingenga. En dat is alweer 11 jaar geleden. En ja, zo doen we eigenlijk. Dat is een beetje de begin geweest van havenmeester worden. Ja. Maar wie het bij Pien niet het om voor te gaan van de binnenveert? Nee. Het was goed zo en ik vind dit veel leuker om te doen. Dus je bent toch bij je gezin thuis. Dus, ja. En toch weer water en bootjes. En toch water en bootjes, ja. Ik zorg wel dat ik ze om me heen heb staan. Hè. Ja. En dat is een replica van een schip wat ooit mijn opa gebouwd heeft. Dat ligt nog in de haven ook. En dat is een luxe motor. En die heb ik dan nagebouwd in die afmeting. En dat is altijd een beetje, ja, mooi toch? Een stukje nostalgie, ja.